In de vorige PACE-video-tutorial hebben we het beheer van meldingen gedemonstreerd. Daarbij hebben we de voorkeur uitgesproken voor het maken van actiepunten van het type restpunten en actiepunten op documenten. Dat advies geldt echter niet wanneer er binnen een project kleine refits, modificaties of meerwerken plaatsvinden op kabels en apparaten. Let op, we hebben een andere aanpak voor grote refit-projecten. Dit wordt hier niet behandeld. Bij kleinere refits, modificaties en meerwerken is het vaak heel lastig om de kabels, apparaten en extra behoeftes die door deze refits worden geraakt, te filteren uit de grote hoeveelheid objecten van het project. De oplossing is om een melding te maken in PACE die deze refit beschrijft. Hieraan worden vervolgens alle betrokken kabels, apparaten en extra behoeftes gekoppeld. Op basis van de gekoppelde melding kunnen vervolgens selecties van deze objecten worden gemaakt. In onze kleine refit vervalt apparaat 700, E9999 en wordt kabel 700, V9999 gewijzigd. We maken de melding aan in de folder onder het apparaat. De meldingsoort staat nu standaard ingevuld op D van design en documentatie. Het gevolg zal zijn dat we deze melding niet kunnen koppelen aan uitgegeven apparaten, uitgegeven kabels en uitgegeven extra behoeftes. Maar dat is ook niet nodig, want actiepunten op apparaten, kabels en extra behoeftes worden automatisch overerfd door de uitgegeven apparaten, uitgegeven kabels en uitgegeven extra behoeftes. We zien dat het actiepunt op het apparaat automatisch is aangemaakt. We voegen nog een actiepunt toe op kabel 700, V9999. Je ziet dat we op deze soort melding enkel actiepunten kunnen toevoegen op versiebeheerde objecten. De actiepunten zijn toegevoegd. Op het eigenschappenblad van de melding zien we iets vreemds. We hebben 2 actiepunten aangemaakt, maar PACE constateert dat er 5 zijn. Er is zelfs al 1 actiepunt opgelost. Inderdaad, dit wordt veroorzaakt door de overgehefte actiepunten. We gaan dit nader onderzoeken en openen daarvoor de actiepuntenlijst met alle actiepunten op deze melding. We kiezen dus niet de optie om alleen de openstaande actiepunten te tonen. De actiepunten staan namelijk pas open wanneer we onze melding vrijgeven. Je ziet op de actiepuntlijst dat er 3 overgehefte actiepunten op deze melding zijn gekoppeld. 1 aan de uitgegeven versie van het apparaat en 2 aan de uitgegeven versies van de kabel. Zo komen we op een totaal van 5. 1 van de 2 uitgegeven kabels is uitgefaseerd. Daarop hoeven en kunnen geen activiteiten meer worden uitgevoerd. Daarom wordt dit actiepunt als opgelost beschouwd. We gaan de ontwerpwijziging uitvoeren en daarna de actiepunten afmelden. In de vorige PACE-video-tutorial heb je gezien hoe dat werkt. Je zult zien dat als je deze stappen volgt, dat ook de overgeërfde actiepunten worden opgelost. We gaan de bekende stappen van het wijzigingsproces doorlopen en beginnen met het aanpassen van de gegevens. We laten apparaat 700, E9999, vervallen door de status te wijzigen naar vervallen. Zie je dat het uitgegeven apparaat 700, E9999, rood wordt weergegeven in de navigator. Blijkbaar is er wat mis. Het uitgegeven apparaat staat namelijk op rood. Zie je dat ook kabel 700, W9999, rood wordt weergegeven. Ook daar is wat mis. De kabel hangt namelijk aan een apparaat met de status vervallen. We wijzigen naar apparaat van deze kabel. Zie je dat de status van de kabel door PACE is teruggezet naar controleerroute? Dat is na deze aanpassing nuttig advies. Maar wij geven de kabel gelijk weer vrij.
Oeps, de versie vergeten. Valt het je op dat we bij het laten vervallen van het apparaat deze vraag niet hebben gekregen? Dat is namelijk niet vereist en zelfs onwenselijk voor een goede procesgang. Het laten vervallen van een apparaat is voldoende om deze op hold te zetten. Onze ontwerpaanpassing is gereed, dus we melden de actiepunten af. Op het eigenschappenblad zien we dat nu 3 van de 5 actiepunten gereed zijn. De actiepuntenlijst laat zien dat de overgeërfde actiepunten nog moeten worden opgelost. De overgeërfde actiepunten zullen vanzelf verdwijnen als we de stappen van het wijzigingsproces volgen. We zullen opnieuw moeten uitgeven en de oude versie uitfaseren. Het vervallen apparaat 700, 19999 hoeft niet te worden uitgegeven. Pace zal dit zelfs verhinderen. De oude versie van het apparaat is uitgefaseerd, zodra er een status aan het uitgegeven apparaat is toegewezen, die aangeeft dat de uitgegeven versie uit gebruik is genomen. In dit geval is het apparaat besteld en kunnen we de order annuleren en de status daarop instellen. De uitgefaseerde versie blijft bestaan in Pace, maar wordt grijs weergegeven in de navigator en niet meer getoond op werklijsten. De gewijzigde kabel 700, W9999, wordt opnieuw uitgegeven met status knipaanvraag. De oude versie was al geknipt en wordt op de magazijnvoorraad teruggeboekt. De uitgefaseerde versie blijft bestaan in Pace, maar wordt grijs weergegeven in de navigator en niet meer getoond op werklijsten. Op het eigenschappenblad van de melding zien we dat nu 6 van de 6 actiepunten gereed zijn. Het extra actiepunt is ontstaan door de uitgifte van een nieuwe versie van de kabel. We openen nogmaals de actiepuntenlijst behorende bij deze melding. Je ziet op de actiepuntlijst dat de 2 ontwerpwijzigingen en de 4 overgeërfde actiepunten gereed zijn. Als alle actiepunten voltooid zijn, kan de melding worden afgesloten. Daarmee worden onbedoelde aanpassingen van de gegevens en actiepunten van de melding voorkomen. Ten slotte, bedankt voor het kijken naar deze Pace videotutorial. Er valt nog heel veel te vertellen over meldingen. In een volgende Pace videotutorial laten we zien hoe meldingen kunnen worden aangemaakt met behulp van de Pace Issue Web.